Goeie jong mensen, we zijn hier in het Grand Café de Playen in de Pronkkamer. En als je uit op de Dragse Veert, en Sinterklaas is er nog net, maar we zijn er aan vol op 14 november het Fries Blues Festival. Mijn aantal bands, onder andere Dash, Durock, Plunder, Blue Sense, maar misschien het wichtigste is nog wel de uitdrukking van Gouden Slaan. Dus zo mensen remmen even met mij, dan rennen we op dit moment even naar Dune. Daar weer de Pronkkamer. Hier is de haven. Meestal ben je nu in Iduna, waar 14 november het Fries Blues gehouden wordt. Een aantal bands, waaronder Dash, Durock, Plunder, Blue Sense. Meestal zeggen ze het hartstikke gezellig. Kom maar.